Mijn naam is Rangel. Ik ben op dit moment 16 jaar oud en ik studeer in totaal nu 6 jaar aan het conservatorium. Turn down the lights, turn down the bed, turn down these voices inside my head. Lay down with me, tell me no lies, just hold me close, don't patronize. Don't patronize me, 'cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something it won't hear in the dark. In these final hours, I will lay down my heart, and I feel the power, but you won't, no you won't.
can make you love me if you don't. I'll close my eyes, then I won't see the love you don't feel when you're holding me. And morning will come and I'll do what's right. Just give me till then to give up this fight, and I will give up this fight. 'Cause I can't make you love me if you don't. You can't make your heart feel something it won't. Here in the dark, in these final hours, I will lay down my heart and I feel the power. But you won't, no you won't, 'cause I can't make you love me if you don't. Soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Up so I can stand on mountains. So you raise me up to walk on stormy
mountains. You raise me up to walk on stormy seas. And I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be.
thuisconcert. Make My Dream heet het, geloof ik, hè? Ja, klopt. Waar komt die naam vandaan, Make My Dream? Nou, in 2013 werd er een documentaire over mij gefilmd. Hoe ik toen leefde, hoe ik toen mijn muziekstudie deed. En die documentaire die kreeg de naam Make My Dream en heeft ook een filmfestival Campus Doc gewonnen. Dus Make My Dream vonden we wel een toepasselijke naam voor deze thuisconcerten. Want mijn droom is om mijn muziek over te brengen aan mensen, mijn eigen composities te laten horen. Dus daarom is het een goede naam voor deze concert. Die droom heb je al lang, hè? Wij zijn 4 jaar geleden zijn wij hier geweest om alleen maar radioopnames te maken. Toen had je nog het probleem, jij mocht maar een x-aantal keer per jaar spelen. Nu ben je vrij, hè? Ja, ik ben nu eindelijk vrij. Ik kan nu zoveel concerten geven als ik wil, dus dat is wel echt een relief voor mij. Ja. Maar merk je dat ook in jouw spel, dat je dus meer op mag treden, dat jij ook beter wordt door de optredens? Nou, door mijn studie word ik vooral veel beter. En natuurlijk ook omdat ik studeer nu in Den Haag en daar is de middelbare school gecombineerd met het conservatorium. En daardoor heb ik meer tijd thuis om bijvoorbeeld te gaan studeren. Dus dat helpt me wel echt om verder te ontwikkelen en natuurlijk om gewoon goed te kunnen spelen. Nou, hoe zijn jouw leraren? Ik bedoel, jij wint elk concours. Je hebt pas wel in Tsjechië geloof ik weer een concours gewonnen. Ondanks een snee in je vinger heb je toch een concours gewonnen. Zijn je leraren niet jaloers op jou? Nou, jaloers niet. Het kan altijd beter. Maar de kunst is eigenlijk om een eigen stijl te creëren. Er is niet een goede manier van piano spelen. En leraren helpen gewoon om je een idee te geven van de muziek, om een idee te geven van hoe die mensen, die componisten in die tijd zelf die muziek schreven. Waarom schreven ze dat? Hoe schreven ze dat? Wanneer schreven ze dat? En daarmee, door die steun van je leraar en door natuurlijk ook technische dingen helpen met vingerzettingen, moeilijke loopjes, kan je een eigen stijl en een eigen beeld van een muziekstuk creëren. En de kunst is dus om dat zo goed mogelijk over te brengen aan het publiek. Het is dus niet zo dat jij de stijl van jouw leraar krijgt. Je geeft jou echt al de ruimte om een eigen stijl te creëren. Nou ja, sommige leraren doen het wel. Die hebben echt een eigen stijl en die zijn zo streng om hun leerlingen en zo die stijl ook aan te leren. Maar ik ben heel blij met mijn leraar. Ik heb een Russische professor nu en die denkt er hetzelfde over na als ik. Dus hij steunt me gewoon vooral in de technische aspecten en in de aspecten van laten leren hoe die componisten die muziek schreven en waarom, wat het verhaal achter is het. En zo kan ik dus mijn eigen stijl creëren. Nou hebben we dus juist een thuisconcert meegemaakt. Dit is dus na afloop even opgenomen, dit interview. Waarom deze concerten? Nou, mijn moeder en ik hebben samen een stichting opgericht, genaamd Stichting Stemvolk. En daarmee proberen we zoveel mogelijk jonge talenten een kans te geven om op een podium op te treden. Vaak bij conservatorium en muziekscholen zijn ze vooral bezig met het leeraspect en niet zozeer als het in het uitvoeren van de praktijk. En daar komen wij dus aan, want wij willen dus graag dat die leerlingen ook graag eigen ensembles kunnen creëren, op concerten kunnen spelen, met orkesten kunnen samenwerken enzovoorts. Dus vooral in de praktijk het te brengen. En maar daarom hebben we ook hier een concertzaal gebouwd naast ons huis. En daar willen we graag dus de repetities doen, de masterklassen, de concerten. Maar die moeten helaas nog afgewerkt worden. Maar om aan mensen alvast te laten zien waar we voor bereid zijn, wat we gaan doen, waar we naartoe werken, zijn we dus gestart met deze serie thuisconcerten.